goedemorgen. Het is maandag vandaag. Heel moeilijk om te doen en stil te houden. Kijken jullie mee? Ik ga het opruimen. Degene die langs kwam van de gemeente heeft een foto gemaakt van het nest. Wil je graag de buitendeur open houden? Krijg je een NL alert of hoe noem je dat? Zo'n noodoproep ding. Hele goedemorgen. Het is maandag vandaag. Ik hoefde niet te werken, dus ik heb een beetje uitgeslapen. Nou ja, uitgeslapen. Niet zo, ietsje langer dan als ik moet werken. Het is nog vroeg op de ochtend. Ik ga bellen even uitlaten. En ik ga even kijken hoe groot het bijenkorf nu is geworden. Ik heb even op internet gezocht. Het is echt een bijenkorf. Ze zijn niet gevaarlijk, pas als je verstoort. En ze zitten niet in mijn tuin, ze hangen naast mijn tuin. Dus het is ook niet super, super gevaarlijk. Maar ik heb toch wel graag dat de gemeente hem even weg komt halen. Dus ik ga zo weer even bellen, van even vragen hoe het ervoor staat. Ik heb vrijdagmiddag gebeld, niks meer gehoord verder. Dus wie weet zijn ze me wel vergeten, dus op de vrijdagmiddag. Dus, ik laat jullie zo zien hoe de bijenkorf erbij hangt. Kom mee bellen, gaan we eten. Ga je heen? Hoi. Ga je doen. Hoi. Doe je? Ja, ik zie het weer wat. Even onze vrienden filmen. Zijn ze kleiner geworden, lijkt het wel. Waar zijn ze? Hier. Het is heel moeilijk om hier te zoeken en stil te houden. Kijk, ze zitten dan. De natuur. Maar jullie hangen daar niet zo handig. Jullie hangen hier echt niet handig. Toch, Bella? Hebben we mooie bloemetjes hier. Ja. Vind ik bij je ook wel fijn, denk ik. We zitten er niet in. Ben je er ook klaar voor om naar binnen te gaan? Ja? Kom maar dan. Het is zo mooi weer. Ik ben eventjes de tuin aan het opruimen verder. Je weet dat het hier een flink zootje is. Dus dan ben ik even het onkruid weg aan het halen van het vegen en zo. En ik kon jullie net niet meenemen, want de batterij... Nee, niet de batterij. Het bestandje stond er over te zetten. Dus, kijken jullie mee? Ik ga even opruimen. Oké, ik moest even jullie batterij vervangen. Maar ik wil even mijn alvast trotse werk laten zien. Kijk. Hey. Dat is wel aardig opgeruimd. Ik weet niet zo goed of die het nog doet. Ik heb er eigenlijk zo'n hoes voor moeten kopen. Dus ik moet die hoek ook nog even opruimen. Maar die is veel te zwaar om alleen te tillen. Die stoel heb ik wel op wat steen even gezet. Nou, moet dit nog een mooi plekje krijgen. Dit even schoonmaken. Ga ik even schoon spuiten zo. En dan moet dit ook allemaal nog eventjes opgeruimd worden. Ja, dat hout zouden de jongens afvoeren. Dat ligt er ook nog. Maar goed, die zijn ook al een tijdje niet geweest. Ja, dus dat is even de tussenstand. Nou, het gaat gebeuren. Er komt iemand voor het bijennest van de gemeente. Dus we gaan het zien. En ik ben druk in de achtertuin dan spuiten en zo. Dus we gaan het zien. Oké, degene die langs kwam van de gemeente heeft een foto gemaakt van het nest. Heeft beaamd dat het om een bijennest gaat. Gaat een imker regelen, terwijl ik er ook al 5 heb gebeld inmiddels. Ben door eentje ook teruggebeld. Want ik twijfel ook of ik er eentje in mijn spouwmuur heb zitten, boven mijn voordeur.
En er is niet zo heel veel activiteit. Je ziet één of twee, je ziet af en toe zo naar binnen gaan. Maar omdat er dus een bijennest in de buurt is, nam deze gemeenteman het aan dat het ook wel een nest zou kunnen zijn. Maar goed, we gaan het beleven. Ik hoef er niet voor thuis te blijven, maar dat wil ik juist. Dus ik wil het filmen. Ik wil filmen hoe ze dat weg gaan halen. Ik vind dat best wel cool om te zien. Want als je heel goed inzoomt, dan zie je ook wat ze aan het doen zijn en zo. Ik vind het echt heel gaaf. Ik zal even laten zien wat ik met de achtertuin gedaan heb. Ze kunnen nu natuurlijk niet in de voortuin spelen met het bijennest er zo naast. Dus als morgen de gastkinderen komen, dan heb ik het hier al een beetje opgeruimd. Kijk. Dit moet nog even opdrogen. En dan nog een keer aanvegen. De tafel kan weer op zijn plek. Kijk. Alleen hier die berg nog, maar dat valt mee. Daar hebben we geen last van. Dus nu is het echt een tuintje aan het worden. Dan moet ik daar even het onkruid nog wieden, maar dat kan ik morgen ook doen. Want ik moet zo meteen even langs de apotheek. Ik moet even nog een was in de droge gooien. Oh ja, een droogmolenvoet moet ik nog even zien te regelen voor in de tuin. Ja, dus het zijn allemaal even dingetjes die nu nog moeten. Maar het begint toch echt wel ergens op te lijken. Het is gewoon een achtertuin nu. Mensen die mij al veel langer volgen, die weten hoe lang dit al gaande is. Tegenaan gehik om die tuin af te maken en het gezeur erover ook. Dat vooral, ik ben echt een zeur en ik doe er dan niks aan. Daar had ik er ook het geld niet voor en nu heb ik gewoon maar door de zure appel heen gebeten en het gewoon maar gedaan. En nu kijken hoe mooi het eigenlijk is. Ja, ik ga even was in de droge gooien. Dan is het ook tijd om langs de apotheek te gaan en dan zie ik jullie straks weer. Tot zo. Nou, de klusjes hier in huis zijn weer klaar. Ik ga naar de apotheek en dan wachten op Daniella. Die komt vandaag weer en dan gaan we Ant-Man afkijken. We weten niet zeker of we gaan zwemmen vanavond. We krijgen les van iemand die nog in opleiding is. En weet je, moet er ook wel een kans geven. Maar motivatie is al zo ver te zoeken en dan is dit wel een goede reden om niet te gaan, zeg maar. En ik heb zoveel workout gehad, net met die stenen sjouwen en mijn tuin en smoesjes. Even kijken wat Daan straks wil. Misschien zegt ze, oh, laten we gaan, bla bla. Ja, ik ga eens maar eens naar die apotheek. En we eten pannenkoeken op verzoek van Michelle. En ik had er zelf ook wel zin in. Het is bijna klaar. En sta je net pannenkoeken te bakken, wil je graag de buitendeur open houden, krijg je een NL alert. Of hoe noem je dat, zo'n noodoproep ding. Dat is kijken hoe het eigenlijk heet. Ik heb geen idee hoe het heet. Dat je alle ramen en deuren dicht moet doen. Dat houdt het dus in. Maar ik weet niet waar het van is. Kennen jullie dat? Kijk hoor. Oh, noodmeldingen. Oh ja, toch. NL Alert. Daar is het van. Dus als je daarbij bent aangemeld, dan krijg je dus een melding. Als er dan iets in jouw omgeving is ofzo, of waarvoor je dus naar binnen moet gaan, ramen en deuren moet sluiten, dan krijg je daar een melding van. Dus mijn telefoon maakte een heel gek geluid. Ik denk, hoe is daar aan de hand? En toen was er dus een melding. Blijkt dat er hier iets in de fik staat, een PTT-huisje op het industrieterrein. En ze denken dat misschien asbest is vrijgekomen. Dus alle ramen en deuren zijn hier dicht. En het stinkt hier naar pannenkoeken. Ja, dus dat. Ik ben benieuwd of ik ook weer een melding krijg dat de ramen weer open mogen. Zou leuk zijn. Nou, bijennest is weg. Tuin is helemaal netjes. Mijn vlog staat nog te renderen voor morgenochtend. Dus ik ben heel verkeerd bezig. Ik heb weer geen voorraad, maar ik moest even die tuin doen. Dus vandaar dat ik een beetje laat ben met editen en zo. Maar dat geeft niet. Soms moeten andere dingen heel even voorgaan. Dat is ook wel weer fijn. Want net zaten Michelle en ik eventjes in de tuin. En ik heb nog één zo'n solar lichtje van de Action die het nog doet. Van de 6 die ik er had. Dus nog eentje die het doet. En dan voelt het toch wel heel erg fijn om met zo'n lampje. Ik ga nog meer van die lampjes halen in de Action. Dat weet ik nu wel. Die kosten echt niks. 50 cent of een euro. Dat ga ik wel doen. Dan heb ik allemaal van die lampjes in mijn tuin. En dat is zo gezellig. En als straks mooie weer wordt en warme en zwoele avonden. Lekker in de tuin genieten. Ja. Life is good. Ik zie het helemaal voor me. Dankjewel voor het kijken. Zie je allemaal morgen weer in een nieuwe vlog. Dan is het weer met mijn gastkinderen. Dus weer een totaal andere soort vlog. Dus slaap lekker.